Is hij aan? Ja, hij staat aan. Oké, jongens, zijn we weer. Ik had hier totaal niet op gehoopt. Dave ook niet, volgens mij. Als je denkt, waarom heeft hij wel een kapje op en Dave niet? Dave is aan het sporten. Ik ben aan het coachen. Dave is aan het sporten. Atleet. Dag 4, quarantaine. Dus we zijn alweer bijna klaar. Je moet vandaag 32 burpees doen voor de burpee challenge. Dus ik hoop dat jullie dat in je warming-up meteen stoppen en dan ben je er vanaf. We hebben een workout voor jullie. En dat is vandaag vrijdag de 18e, 5 rondes voor tijd. 5 strikt handstand push-ups. Dave, je had het zo wit over vergeten. 15 kettlebell swings, American style. Dat zat heel gek. Dat is best wel andersom. En als ik praat, zakt dat ding af. En 45 double unders. Een ontiegelijke grote slaven van jou. We gaan zo meteen weer net als voorheen. Gaat een van ons de oefeningen voordoen. En dan gaan we ook de variaties laten zien voor als jij de oefening nog niet helemaal kan uitvoeren. Of als je hem anders moet uitvoeren omdat je niet de juiste materialen hebt. Voor de handstand push-ups, zometeen, gaan we handstand push-ups laten zien. Strict presses, die kunnen eventueel zittend. Pike handstand push-ups, of met je knieën of voeten op een box, of op een stoel, of op de bank, of op je vriendin, of iets. Voor de kettlebell swings zou je kunnen schalen naar Russian als je schouderblessure hebt en niet overhead kan. Je kan het met een dumbbell doen, je kan het met een gevulde tas doen, hebben we hier ook liggen. Of als je dat niet hebt, maar je hebt wel een elastiek, dan zou je nog banded good mornings doen. Voor de double unders willen we dat je niet langer dan 30 seconden zoveel mogelijk pogingen doet. Want iemand die 45 doubles achter elkaar springt is echt niet langer dan 30 seconden bezig. Dus laten we dat qua tijdsdomein een beetje hetzelfde houden. Als je echt geen één double under eruit krijgt in 30 seconden. Dan zou je ook singles kunnen gaan doen, maar dan keer 3. Of je gaat penguin taps doen. Dat gaan we allemaal laten zien in de volgende scène. Oh, en nog meer goed nieuws. Dit is niet de laatste keer dat je dit duo ziet, maar niet meer zoals vorige keer de hele tijd. Niet de enige keer. Dus dan denk ik ook die andere knappe jonge jongens in beeld. Dus dat is wel leuk van deze periode. Ja? Je kunt nog steeds je voedsel inleveren bij ons. Ja. Zet ons een berichtje. Cool. Ja. Oké. Okay. Kut. Ah, opnieuw. Yes, hier zijn we weer. Oké, jongens. We beginnen elke ronde met 5 strikt handstand push-ups. De handstand push-up begint in een handstand, niet in een headstand zoals wat sommige mensen wel eens doen. Dus Dave die kick op met gestrekte armen en alleen zijn hakken tegen de muur. Dan gaat hij naar beneden met zijn hoofd, tikt de grond aan, duwt zich uit met alles wat hij heeft, hoofd weer tussen zijn armen. En dat is jouw rep. Thank you. Nou horen we wel eens mensen die zeggen, ja ik kan het niet strikt, dus dan schaal ik het wel naar kipping. Nee, dat is geen schaling. Ja, dat is een andere manier. En als je goed naar coach luistert en naar Art, dan weet je ondertussen dat wij willen dat als iets strikt gebeurt, dat het strikt gebeurt. En dat ook de geschaalde versie of de aangepaste versie een strikte beweging is. Dus dan gaan we niet kippen. Wat je zou kunnen doen, is met iets wat je hebt, dat kan zijn een dumbbell, dat kan zijn een plaat, dat kan zijn een kettlebell, dat kan zijn een tas, is strict presses. Heb je er maar één? Dan kan je met één arm doen, is dat te zwaar het gewicht wat je hebt voor één. Dan doe je wat Dave net deed met 2 armen. Dat kan ook met een plaat. Dat kan ook met 1 arm als het niet uitdagend genoeg is om het met 2 armen te doen. En dat kan met een kettlebell. Krijg je hem met 1 arm niet omhoog, doe je het met 2 armen. Krijg je hem wel omhoog met 2, doe er dan 5 links en 5 rechts. En dan heb je met beide armen heb je geprest. Hij is fysiek echt te plekken. Ja, maar ik heb niet idee dat het nou... Moet je wel een dik elastiek hebben, anders is het zwaar. Maar heb je een dik elastiek, dan kan dit ook, jongens. Ja? Zelfs een strikpress, begin met het elastiek onder je kin. Kop uit de weg, pressen en kom eronder. Ook die tas of die zandzak die je ooit hebt gemaakt, of die basketbal die je hebt gevuld met zand, toen met Dave en Art uit de vorige lockdown, kan ook allemaal. Dus dat is voor als je iets van materiaal gaat gebruiken. Nou kan je ook een pike handstand push-up doen. Je gaat Dave nu laten zien. Let op jongens, alsjeblieft. Je kijkt tussen je benen door naar achteren. Heb je een beetje dwerghamstrings, heb je liggenboog knieën. Je begint met je hoofd tussen je armen. Je komt naar beneden met je hoofd voorbij je vingers, zodat je een driehoek creëert. De bekende tripod positie. Je duwt je naar achteren en je bent weer in je startpositie. Ja, dus zorg dat je elke keer landt met je hoofd
voor je handen zodat je die driehoek creëert. Dat is een pike handstand push-up. Dan sta je ook nog vanaf een box met je knieën. We hebben geen box gepakt, nee, maar ik ben de box. Dit is heel kut, hè, met je knieën in mijn rug. Dit doe ik dan met mijn tenen. Voet op een box, ik ben de box. En dan doe je precies hetzelfde. Hoofd naar voren en omhoog ga je met je hoofd weer naar achteren. Dus dat voor de handstand push-ups. Ik denk variaties genoeg. Acrobatiek. Dan voor de kettlebell swing. Geef je dan eerst eventjes met een gewone kettlebell swing zien. We gaan USA-stijl. Dus dat is overhead. Ja? Zorg dat je niet aan het trekken bent aan die kettlebell, maar dat het voornamelijk vanuit je strekking komt van je heup en je benen. Billen en je knieën tegelijk op slot. Momentum creëren en dan gaat die overhead. Stel nou dat je geen kettlebell hebt, maar wel een dumbbell. Pak je een dumbbell. Jongens, heel even Russian swing. Stel dat je niet overhead mag van de fysio. Of je hebt pijn in je schouders en je hebt zelf besloten, ik ga niet overhead, dan kan dit Russian. Het kan ook overhead, kijk wel uit met een dumbbell dat je hem niet loslaat, want er zit niet zo'n lekker handvat aan als met de kettlebell. Precies dezelfde beweging. Zorg dat je een vlakke rug houdt, dat je je billen naar achteren gooit, hamstring oplaat en hard strekken. Het kan ook met je tas. Of met je kind, maar Lois die had geen zin vandaag, dus die laten we vandaag eventjes, die heeft vrij vandaag, die heeft gisteren al gewerkt, met de backsports. Ja, stel dat je niks hebt van gewicht, maar je hebt wel een elastiek, dan zou je kunnen kiezen om banded good mornings te doen, precies dezelfde beweging. Gewoon een hinge, dus niet gaan squatten deels, maar echt je billen naar achter de knieën uit slot. En weer strekken. Zorg ook bij deze dat je een vlakke rug houdt. We hebben nog steeds een heupopener. Dan gaan we naar de double unders. Nou, ik denk dat iedereen wel weet wat een double under is. Niet iedereen kan ze nog. Maar je hebt 5 weken om eraan te werken om te verbazen. Double unders. Als jij singles nodig hebt tussen je double unders door, dan spring je bijvoorbeeld een paar singles. En dan een double. En dan tel je alleen je doubles. En dan kijk je hoe ver jij komt in 30 seconden. Ja? Singles, weten we ook, dat doe je dan keer 3 als het echt niet lukt. Heb je geen touw en je kan echt nergens wat vinden waarmee je kan springen, dan kan je eventueel om die doubles te vervangen penguin taps doen. Elke keer als je in de lucht bent, tik je 2 keer op je heup. En dan is dit je vervanging voor de double unders, jongens. Heb je de workout gedaan? Post hem. Post alleen de foto dat je er helemaal af ligt met je tijd erbij. Zet er misschien ook bij hoe je het hebt gedaan. Dat is misschien leuk voor anderen. Dat anderen denken, ja, ik ga die bot niet doen, want ik heb zo weinig spullen. En dan zie je dat andere mensen wel doen met heel weinig spullen. En dan denk je, ja, daar kan ik eigenlijk niet achterblijven. Ja, dus laten we elkaar ook een beetje zo op die manier motiveren. Hashtag Mobilescores the Community. Ja, dat was hem voor vandaag. En dan zie je morgen weer een filmpje wel nog even van ons. En dan hoor je wat we morgen weer gaan doen. Schrijf in. Oh ja, ik heb een nieuw.